Jelle, comment box mijn nieuwe PS4 controller en mij als GTA 6 edition en ja, comment box ook met mij. Oké. Ja. Er zit een beetje op riggy van als ik mijn hoofdkoos gesqueeze en mijn zakjes en ik was nog steeds aan de zakjes. So ja guys. Dat is wat het lijkt. Het lijkt zo. Dat is wat het lijkt. Ja guys. De controls klinkt amazing guys. Dit is wat het lijkt. Ja. Rate de control out of 10. En ja guys. Dank dat jullie de video gekeken hebben. Dit is met GTA 6 Special Edition controller wat ik ga krijgen. Ja, ik krijg het er ook op het althans. En ja, dank je dat jullie de video gekeken hebben.